Genomineerd als Albert Heijn Talent van het Jaar. Gosse van der Meer. Nou, mijn naam is Gosse van der Meer. Ik kom oorspronkelijk uit Zeruzen. Ik ben nu 20 jaar. Ik ben lid van de plaatselijke wielrenvereniging WV Autowebbers, maar ik fiets voor het Habitat for Humanity Pro Mountainbike Team. We worden sponsor van der Heide uit Kolm. Ik doe Simmers mountainbiken, 's winters vooral veldrijden. Ja, voor die sport ben ik speciaal verhuisd naar Nijmegen, waar ik het sporten combineer met mijn universitaire studie onder Radboud. Nou, ik heb vroeger eerst altijd korfbal. Ik ben pas heel laat begonnen met fietsen. Nou, ik was tweede jaar junior dat ik echt fanatiek wedstrijden ging rijden. Want ik deed eerst altijd teamsporten, maar ik ben wel eigenlijk wel heel fanatiek. En dan is soms een teamsport net altijd het handigste. Dus, maar ik ben vroeger wel eens een die dan, ik ken wel bij die lietse jongens die dan met de goal laten verliezen. En in Srustveens natuurlijk organiseert het wielercomité altijd de Centrum Cross. Dat is een profcross. En als lietse jonkies zijn, dan kwam ik er altijd als jij. Zei ik die man daar tot de sneeuw en tot de drek en de verrotten. Ja, ik denk dat de acceptatie in het noorden en vooral hier in de buurt is wel volle grutter. Maar de wielrenvereniging Autowebbers die natuurlijk wel een kracht had en al heel lang bestaat. Is denk wel, dat was niet spoor Nijland. Het eigenlijk voor het fietsen, die gewoon op de dik is het eigenlijk hier heel relaxed en heel rustig. Ja, het is misschien wel echt leuk om te vertellen dat ik mijn trainer die is de enige Friese professionele veldrijder die er ooit west is en die ooit wereldkampioen west is. Dat is Gertinus Gommers. Die komt uit de Westerijn, vlak uit de buurt. Eigenlijk vanaf mijn eerste wedstrijd die ik als junior als broekje rieden begeleidde me al. En ja, ik probeer die nou naar dezelfde tak te komen, hetzelfde niveau als wat hij ooit heel had. Ik combineer natuurlijk sporten met mijn studie en dat vind ik zelf wel heel belangrijk. Stel ik zo wereldkampioen worden en stel ik zo misschien het hoogst haalbaar uit mijn carrière een podium op een NK. Je weet het net, maar als ik voor mezelf het gevoel had dat ik alles eruit haal, dan kan ik wel echt tevreden bij waarom zijn.